Mijn naam is Jordi en welkom bij Royal Vlogs. Hey YouTube vrienden, welkom bij een nieuwe video. Vandaag gaan we 20 vragen beantwoorden die niemand mij ooit heeft gesteld, denk ik. Nou, ik heb het van internet af. Ik dacht, dit vind ik een leuk idee om met jullie te behandelen. Zo leren jullie mij ook een beetje kennen. Laten we gewoon maar beginnen met vraag 1. Slaap je met je raam open of dicht? Ik slaap 's winters met mijn raam dicht en 's zomers als het warm is met mijn raam open. Vraag 2. Neem jij shampoo conditioner flesjes uit het hotel mee? Ik ben laatst nog op vakantie geweest en ja, dit is inderdaad het geval. Hoef ik het zelf niet te kopen. Ze hebben er genoeg, ik heb het zelf gezien. Vraag 3. Slaap jij met je dekbed ingestopt of niet? Ik slaap altijd met mijn dekbed ingestopt. Mijn vriendin niet, dus die is de baas, denk ik. Nee, die is niet de baas, maar ja, ze vindt het gewoon fijn omdat ze lange benen heeft, dat het eruit is. En daarom niet ingestopt. Ik vind het gewoon prima. Vraag 4. Heb je ooit een verkeersbord gestolen? Nee, dit heb ik nog nooit gedaan. Misschien in de toekomst voor een video, maar tot nu toe nee. Ik heb nog geen verkeersbord gestolen. Vraag 5. Gebruik jij Post-it Notes? Zijn dat die dingen wat je tussen bladzijden kan doen? Nee, dat gebruik ik niet. Vraag 6. Knip jij kortingsbonnen uit? Ja, dat doe ik wel, maar ik vergeet ze vaak mee te nemen ergens heen, waardoor ik ze alsnog niet gebruik. Handig? Nee. Vraag 7. Word jij liever aangevallen door een beer of door een zwerm bijen? Dat weet ik niet zo goed. Ik denk dan maar door een beer, dat je dan meteen in één keer dood bent. En door bijen zit het heel erg zeer de hele tijd en ga je denk ik alsnog dood omdat je te veel prikken hebt gehad. Ik weet het niet. Doe de beer. Oké. Vraag 8. Heb je sproeten? Ja, ik heb sproeten. Ik ga ze niet laten zien, maar ze zitten op mijn schouder. Waarom? Ik weet het niet, maar er zitten gewoon sproeten. Vraag 9. Lach je altijd op foto's? Het antwoord is nee. Ik weet het niet. Ik probeer altijd een fotogezichtje aan te nemen, maar het ziet er altijd zo uit of zo. Ik weet het niet, maar het gaat niet. Dan moet ik echt lachen als ik op een foto sta. Dan moet iemand me echt aan het lachen maken, anders ziet het er echt zo ziet het eruit. Vraag 10. Wat is je grootste ergernis bij mensen? Ik heb eigenlijk geen idee. Ik erg me over heel veel dingen, maar als ik er nu zo over nadenk, geen idee. Weet niet. We gaan gewoon door. Vraag 11. Tel je stappen die je maakt als je loopt? Nee, dat doe ik niet. Nee. Vraag 12. Heb je ooit geplast in de bosjes? Als ik heel nodig moet, dan plas ik nog steeds in de bosjes. Het is vaak wel 's avonds of zo, als ik niet thuis ben. Het is al heel lang geleden volgens mij, maar als ik zo moet, dan ga ik gewoon plassen. Ja, zo is dat. Vraag 13. En gepoept. Vroeger, volgens mij heb ik wel een keer in de bosjes gepoept en dat had de buurvrouw gezien. En ik dacht voor me dat mijn moeder er niet blij mee was. Ze was woedend en ik mocht ook meteen op bed, volgens mij. Oké, we gaan meteen door naar vraag 14. Dans je wel eens terwijl er geen muziek op staat? Volgens mij, als ik een liedje in mijn hoofd heb, ga ik erop dansen. Het ziet er niet uit, we laten het ook niet zien. Maar ik dans wel als er een keer geen muziek op staat. Vraag 15. Bijt je op pennen? Nee, denk het niet. Vraag 16. Kun je zeilen? Nee, ik kan niet zeilen. Nog nooit gedaan, misschien kan ik het wel, maar niet dat ik weet, ik heb het nog nooit gedaan. Vraag 17. Hoe groot is jouw bed? Geen idee. 2 persoons. Ik weet niet wat 2 persoons is. Ik kan het gaan meten, maar ik zit lekker en ik heb echt geen zin om naar boven te gaan. Wat is je favoriete liedje van deze week?
Ik denk dat ik er wel eens over uit ben. Ik ben net terug uit Turkije. Die video komt nog online, maar die moet nog bewerken. Echt, ik neem eerst dit op. Maar dat is een Turks liedje, Yola van Arkan. Is een heel hip liedje uit Turkije, van een Turk. Dus dat is deze week mijn favoriete liedje. Vraag 19 en al de ene laatste vraag. Mannen die roze dragen? Vraagteken staat hier op mijn papier. Ik vind dat mannen die roze dragen, dat vind ik persoonlijk niet mooi. Gewoon, nee, niet mooi. En de laatste vraag. Kijk je nog steeds tekenfilms? The Sims, South Park, zijn tekenfilms. Dat kijk ik. Nog steeds af en toe op tv. Oké, mensen, dit was alweer de video. 20 vragen die niemand ooit aan mij gesteld heeft. Volgens internet. Waar ik het vandaan heb. Vond je dit nou een leuke video? Vergeet dan niet dat blauwe duimpje omhoog te doen. En gewoon volgende week weer te kijken. En hieronder te abonneren. Check jullie later.